Collega-topper René Vroger neemt het woord en drukt Jan meteen in de slachtofferrol. Jan was natuurlijk ook zo jong toen hij begon. Hij heeft een deel van zijn jeugd overgeslagen. En dat klopt wel. Waar andere tienerjochies zich vooral druk maakten over Bacardi-briezers en meisjes, ging Jan overal nergens zingen over zijn lieve oma. Maar goed, dat leverde hem mooi wel een relatie met Jolante Cabau op, en bracht hem waar hij nu is. Jan reageert: dat ben ik wel tegengekomen, dat ik daar veel last van had. Dat ik dacht van, dit je dus nooit meer inhalen. Je kunt nooit iets inhalen, maar je jeugd is best wel specifiek. Jan ervaart nog steeds de ellende van het missen van zijn jeugd. Onze kinderen zijn nu 16, 13 en 10. Dus dat maak ik nu mee en dan merk ik soms dat ik niet met ze kan levelen, omdat ik niet weet waar ze doorheen gaan. Dat is soms irritant voor mij. Een hele trieste bedoeling allemaal, maar gelukkig is er ook nog wat positiefs te melden. Aankomend weekend treden de toppers namelijk op. Dat zal traditiegetrouw zijn in de Johan Cruijff Arena. Onderstaand kun je nog een keer genieten van Jan die het prachtige nummer Ik zing dit lied voor jou alleen zingt. Begin vorige maand is de oma van Jan en Monique overigens overleden.